Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is van de jong CDA-wethouder Gea Akkerman van Zuidwest-Friesland. En dan praten we over de reboeien om het wienpark Nijherum-Houw in. Dik 400 megawatt aan wienenergie met Friesland naast leveren. En de Jochem Megamoon van Hidem-Houw jaren daarbij. Maar het verzet groeit nog altijd. En ek al had Houw Friesland mooi het kwartpleitje in de plan verlen, ze jouwen de strijd net op. Maar waarom jaren we neert van de gemeente Zuidwest-Friesland? Welkom G. Akkerman. Ja, om met die laatste vraag te beginnen. Waarom is de gemeente zo stil in deze discussie? Wij zijn achter de schermen zijn we zeker niet stil, maar daarnaast is het wel een hele bewuste keus van ons. Want dit is echt een project van de provincie. De provincie die is een bevoegd orgaan om dit park te verlenen. En in die zin hebben wij er ook niks over te zeggen als gemeente. Jammer genoeg. Inwoners natuurlijk wel. Het zijn zeker onze inwoners, maar ons standpunt is wij willen dat park helemaal niet op de kop van de afsluitdijk. Dat heeft onze gemeenteraad ook unaniem uitgesproken. Dus dat is onze houding. Zo zitten wij ook met de provincie aan tafel. Wat doe je dan nou achter de schermen, CCO? Het is zo, de provincie die is bevoegd orgaan om dit te doen. Die hebben een provinciaal inpassingsplan in voorbereiding, zoals je dat noemt. Wij als gemeente moeten binnen dat provinciale inpassingsplan de vergunning verlenen. Als wij dat niet doen, dan neemt de provincie dat 1 op 1 over en hebben wij niks meer te zeggen. Wat wij doen, wij zitten aan tafel en proberen voor onze inwoners daar zoveel mogelijk uit te halen. Maar wel steeds met als standpunt, eigenlijk hadden wij dit park helemaal niet gewild op de kop van de afsluitdijk. Maar wilden wij dat dit op zou gaan in het IJsselmeer, omdat daar ook al een groot park komt. Daar ben je al op zien trouwens. Ja. Dat liep het mij een redelijk bizarre situatie wat je in zitten. Aan de ene kant wil je het net, aan de andere kant maar je dus mooi praten over iets wat je net willen en wat je inwoners eigenlijk in grote mate ik net willen. Ja, is ook een hele bizarre situatie, terecht dat u dat zegt, maar wel een bewuste keuze ook. Je kan er ook voor kiezen om meer de actievoerdersmentaliteit te nemen. Maar dat doe je net, hè? Nee, bewuste keuze, want dan zit je helemaal niet meer aan tafel en dan heb je het nakijken. Dan wordt gewoon de vergunning verleend zonder dat jij daar inbreng in hebt. Wat zoen je dan nog van je inwoners binnenslepen kennis, had je zeggen? Nou, wat wij nu bijvoorbeeld gedaan hebben, dat is in het IJsselmeer ook een groot succes geweest. En hier ook. Je kan voorwaarden stellen aan slagschaduw, aan geluidsnormeringen. Dat is het technische aspect. Maar je kan ook alles eruit slepen om draagvlak te creëren bij de omwonenden. En om goede participatiemaatregelen af te dwingen. Dus dat mensen ook niet alleen de lasten hebben, maar er ook lusten uit kunnen krijgen. Maar slaagt het je om wat draagvlak te creëren? Dan krijg je de indruk net bepaald. Je zal altijd tegenstanders houden en dat is ook heel terecht, vind ik, en dat begrijpen wij ook. Maar met het feit dat het een gegeven is dat het er komt, ook al willen wij dat als gemeente niet, maar als de provincie dat doet, kun je daar wel zoveel mogelijk je best voor doen. En dat slaagt wel. Daar is bijvoorbeeld de Omgevingsadviesraad voor in het leven geroepen. Ja, maar die rent ik helemaal leeg. Al die dwarsbelangen stappen eruit. Houw Friesland mooi eruit stapt. Nou, Houw Friesland mooi is eruit gestapt. En Straat en Wietmarsum, dwarsbelangen binnen beide uitstapt. Hij loopt nog niet helemaal leeg. Wij hechten in die zin als gemeente ook nog wel waarde aan die Omgevingsadviesraad. Want die heeft er ook echt wel goede dingen uitgehaald. Maar inderdaad, Houw Friesland mooi, die is eruit gestapt. Ja. Ja. Dus is een provincie Gieteroer. Uiteindelijk gaat het Riekeroer, want provincie mat het ik van het Riek. Dan zit het CDA weer in het regeer. Is het dan voor jou net eens een keer een stap om te zeggen van ik put mijn netwerken uit en ik in richting Den Haag om te zien dat het keren kennen? Jazeker. Jazeker is dat Doe je dat? Ja, zeker gaan we dat doen. En dat gaan we niet alleen als bestuurders doen, want dat is net iets een andere rol. Maar ook zeker de politieke gelederen worden daarvoor ingezet. En ik zou ook partijen willen oproepen, laat dat niet alleen een CDA-ding zijn. Maar eigenlijk moet iedereen dat doen, want de eerste geluiden nu uit het nieuwe akkoord, die zijn ook van ja, windmolens zijn best wel omstreden, hebben we afgelopen jaren geleerd. Dus ik hoop dat dat een beetje een andere dynamiek bewerkstelligt. Neem je Sander de Rauwe dan mee? Want die heeft het beleid bepaald natuurlijk als CDA, mede-CDA. Sander de Rauwe nemen we zeker mee, daar hebben we ook 1 op 1 goed contact mee. Maar we goed, hebben nu... die stiet hier achter dit beleid natuurlijk van de provincie. Die heeft nu een andere rol als gedeputeerde, maar we hebben nu bijvoorbeeld Harry van der Molen als hele goede vertegenwoordiger uit Friesland die in Den Haag rondloopt. Dus die nemen wij zeker mee hierin. Lijkt me toch ik wel raar, zowel de CDA-fractie als de beide CDA-deputeren, die notabene uit dezelfde streek ik nog eens keer komen, Sander de Rauwe uit Bolzert en Sietske Poepjes uit Makkum, die ben eigenlijk, die ben eigenlijk zin wat Jim in de gemeente willen. Ja, klopt. Ja. Die hebben een Dat is andere... ik net om meestal uit te lezen, lijkt het mij.
Het is niet hun portefeuille, dat is één ding. Maar goed, ze zijn natuurlijk wel een college daar op het provinciehuis. En dat is inderdaad wel een padstelling waar je in zit. Dat is heel lastig. We hebben het daar wel veel over. Hè? We zijn wel goed in gesprek daarover. Ook met gedeputeerde Kielstra trouwens. En die doet ook echt zijn best aan tafel samen met Sander de Rauwe. Ja, communiceert hij goed? Want dat wie was kritiek ik vanuit de gemeente bij hem. Gemeenteraadsleden niet door onbehoorlijk bestuur zelfs van de provincie. Omdat ze net goed communiceren. Hou Friesland mooi, zo eigenlijk hetzelfde. Communiceert hij goed, de provincie? Ik vind wel dat de provincie goed communiceert. We zijn het niet met hun eens. Daar zijn we ook stellig in. Dat weten we ook van elkaar. En dat spreken we ook steeds uit. Maar ik zit ook aan tafel met bijvoorbeeld gedeputeerde Kielstra. Die echt termen gebruikt richting initiatiefnemers. Van ik eis van jullie dat jullie goed omgaan met geluidsnormeringen. En dat jullie die ook zo laag mogelijk proberen weg te zetten. Dus in die zin maak ik ze net wat anders mee. Maar we zijn het niet met elkaar eens. Dat blijft wel altijd de padstelling. Hou Friesland mooi hier natuurlijk dat kwartpleit. Dat hij ze net won, oude weken. Hij nog hoe waagt als gemeente om te zeggen van nou, we stiep je hadden daarin? Het is zo, zij hebben een voorlopige voorziening aangevraagd om nu de procedure per direct stop te zetten. Die is niet gehonoreerd. Dat zegt niks over het vervolg van de rechtsgang. Wij hebben morgenavond hebben wij gemeenteraad in Zuidwest. Ik weet dat daar een motie van het CDA aangekondigd is. Die zegt van provincie, wacht nou even wat daar uitkomt. Pas op de plaats. Pas op een plaats. En we gaan morgen zien of die aangenomen wordt binnen de gemeente. Ja, maar de vraag wie eigenlijk hier als gemeente net dat kwartpleit stiepje maken van hou Friesland mooi. Ja, dat hij net dienen, hè? Nee, maar dat kun je zelf ook niet steunen. Dat is gewoon de initiatiefnemer die daar een voorlopige voorziening aanvraagt. Je hebt toch een morele steun, Jan. En daarmee litten dat je het als gemeente er net mee eens bent. En dat je dus voor zo'n voorlopige voorziening binnen. Ja, maar sterker nog, als bestuursorgaan, als politiek orgaan, mogen wij niet tegen een provinciaal inpassingsplan of een rijksinpassingsplan ingaan. Nee. Het CDA zou het dus wel, stel dat ik nog even nu, ja. Als die actiegroep Hou Friesland Mooi. Ja. Provincie het zijn van dat ken het. Want als we uitstellen, dan hebben we doelstelling in 2020. Dus bij Nijheerenhouw met 36 megawatt opwekt worden. Dat kan het oorzaak dat we trots zetten. Ja. Daar ben je het dus net mee eens? Nee, ben ik het niet mee eens. Dat is inderdaad de stellingname van de gedeputeerde Kielstra. Daar is hij ook altijd wel consistent in geweest. Maar daar ben ik het niet mee eens. Wij hebben toen ook gezegd, toen zij in oktober 2016 besloten om molens op de kop van de Afsluitdijk te zetten, van doe dat niet. Ga kijken wat er straks in het IJsselmeer komt en laat ze daar dan bij geplaatst worden. Als dat toch al pak een beetje 80, 90 molens komen, dan kunnen die laatste 9 ook nog wel bij. Want je denkt dat er meer opdekt worden kan als die 316 die dan nou de vastiert. Dat was onze stellingname toen en daar ben ik nog van overtuigd. En dan is helemaal oerstallig. Dat zou dan oerstallig worden. Dat zou dan overbodig zijn inderdaad. Maar de conclusie op dit moment met eigenlijk wijze G.A. Akkerman en de gemeente Zuidwest-Friesland, die kan heeg springen, die kan leeg springen, maar de verroer het eigenlijk nauwelijks wat onder plan staat de provincie die uitvieren wil. Ja, klopt. Klopt. Dat moet heel teleurstellend wezen. Dat is ook teleurstellend. Zij zijn bevoegd orgaan. Ze hebben dat van het begin af aan ook consistent gezegd. Van wij zetten die plannen hoe dan ook door. Want ik wil aan mijn opgave voldoen zoals wij op rijksniveau hebben afgesproken. En op haar beurt weer op provinciaal niveau. Of op Europees niveau moet ik zeggen. Dus dat klopt. En wat wij gezegd hebben, dan blijven wij wel aan tafel om er zoveel mogelijk uit te halen qua voorwaarden. Maar de teleurstelling is er wel inderdaad dat het doorgaat, want dat is niet wat wij willen. Nee, want Wienpark komt er nou, Wienpark Friesland in de kust, als het naar Heerenhoude komt, moet er dan niks aan zijn omjouwingsfonds komen, dat bij Makkum eigenlijk is, dat de omjouwing direct profiteert van die wien? In elk geval moet de omgeving zeker profiteren van de lasten die ze daar ook krijgen. In wat voor variant dat wordt, dat is een tweede. Hè? Daar is de Omgevingsadviesraad nu ook mee bezig met de initiatiefnemers namens omwonenden en belanghebbenden. Maar zeer zeker vind ik dat daar goed gecompenseerd moet worden voor de omgeving. Jilt, wat er komen. Ja. Nou, morgen in elk geval in de gemeente van Zuidwest-Friesland komt het CDA ermee, maar dat idee. Dit was even zien naar hoe is cartoonist Gerko van Beek zucht, naar G.A. Akkerman en de Wienenergie. Dat we hem, G. Akkerman, dank u wel voor je komst hier naar de studio. En we willen zelf dat jou in de toekomst beschikbaar blijven voor het politbureau. Graag gedaan, zeker. Dan zijn we in deze aflevering van het politbureau. Het programma de Nijwiekenman die weer een kwartier verzon, dan de hele jongen terug. Bedankt voor het zien.